Jodie Bernal verbrast zijn geld. En toen dacht ik, oh, oké, ja. Ze halen eruit wat ze eruit willen halen. Ja, ja. Misschien had jij hem vroeger ook wel, het vriendenboekje. En deze keer vul ik hem samen in met... Jodie Bernal. Je hebt niet nog een tweede. Nou, ik ben geadopteerd en ik heette eigenlijk Joaquin Bernal. Waar was je al die tijd? Waar was je ook niet? Af en toe kwam ik opduiken in een tv-programma. Dan ineens was het schaatsen, dan was het van de duikplank af. Maar ook muziek hebben we je wel in het grote publiek een beetje gemist. Nee, klopt. Nee, ik heb eigenlijk veel house muziek gemaakt. Nou, ik vind het leuk dat je weer gewoon met zomer terug bent. Het is een goede zomer. Kun je Kesiken nog wel horen? Ja, eigenlijk wel. Ja. Echt? Ja. Alleen ik heb hem zo vaak gezongen dat ik de tekst eigenlijk niet eens meer ken. Ja, ik ken alleen Kesiken. En dan ging het al fonetisch. Maar weet je, de meeste mensen zingen toch fonetisch. Dus... Precies. En dan meestal doe ik ook gewoon zo. Ja, precies. Die tijd, heb je toen veel geregeld? Chickies. Geregeld. Dingen, kleedkamer. Shit, gebeurde wel, ja. Maar nu ben je gewoon een braaf papa. Het is best wel saai eigenlijk. Echt? Met zo'n kind dan moet je weer vroeg opstaan of dan hoor je... Ja, met zo'n kind. Het is heavy shit. Waar kan ik, specifiek ik, hè, jou 's nachts voor wakker maken? Jij? Ik. Oké, oh shit. Ik hou van Surinaams eten, dus... Ja, daar zou ik je wel voor wakker kunnen maken. Ja man, echt. Wat is je selfiehoofd? Wat is je favoriete foute hit? Iets van de Benga Boys. We're going to Ibiza vind ik wel een lekkere fout. Nice. Als ik voor jou in mijn programma een liedje mocht draaien, welke zou dat dan zijn? Ik krijg een lamme arm. Wil je dat ik hem even overneem? Neem hem even over. Ja, is goed. De nieuwe plaat van J Balvin, Migente. Oh ja, dat is ook wel lekker. Ja, oké. Is wel lekker. Wel een beetje in de zomertrant ook, inderdaad. Als je iets opnieuw mocht doen in je leven, wat zou dat dan zijn? Ja, het begin van mijn carrière, waar ik begon allemaal, was ik toch wel een beetje een losbollig persoon. Ja. Wanneer heb je jezelf voor het laatst gegoogeld? Een paar dagen geleden heb ik mezelf gegoogeld. Wat heb je toen gevonden? Jodie Bernal verbrast zijn geld. Toen dacht ik, oké. Ze halen eruit wat ze eruit willen halen. Ja, precies. Hou jij het wel met je? Nee, jongen. Ik heb al gewisseld. Wat is het meest verschrikkelijke liedje ever? Ik denk misschien wel Music Was My First Love. Dat ik denk van Music Was My First Love. Dat is gewoon niet waar. De eerste 10 random woorden die in je opkomen. Gek, blij, gelukkig, dochter, papa. Ja, nog 5. Oh, nog 5? Ja, jeetje, 10, jeetje. Jongen. Ja, Cue Music. Ja, oké, dat niet de eerste was. Shit. Hoe dan? Auto rijden, auto wassen, radio, plassen. Moet je plassen? Ja. Oh. Cue Music. You make us Cue.